Ik heb wat dikke zuster Johan Riebuurs nooit geen ongelukken gehad. En door ik medicine heb en door ik een TIA heb gehad voor 17 jaar. En door ze me nu over aan kunt u toch niet denken. Geweldig. Goeie meisken. Ik ben in het plak dat benam bekend staat om het, het avonturenpark, heet het ook. Tenminste, dat zeg ik hier ergens stingen. Dus ja, welk plak in Overijssel had een avonturenpark, hè? En een Albert Heijn. En een Keurslager. En een Lorkeers of zoiets. Ja. En natuurlijk een kraamzorgbureau. Ja, waar kan nou zonder, hè? Met Rien. Goeiedag mevrouw. Dag meneer. Mag ik u het vragen mevrouw? Ja, Ik maak even een video hier in, waar zijn we eigenlijk in? Hellendoorn. Hellendoorn. Bent u een Hellendoornse? Niet van oorsprong, maar we wonen hier al 51 jaar. Oh, nou hoe bevalt het hier? Heel goed. Heel goed. Heel gezellig dorp. Ja, hè, want ik kom zelf uit Friesland. Ja, Is het nou de moeite waard om hier naartoe te verhuizen vanuit Friesland hier naartoe? zeker weten. Ja hè? Ja. Is het beter dan Friesland denkt u? Nou, beter niet. Friesen zijn ook leuke mensen, toch? Ja, Beetje stijfkoppen, zeggen ze. ik ben er een. Ik weet niet of jij een stijfkop bent. Nee, dat weet ik ook. Bent u wel eens in Friesland geweest? Ja, bootje huren, hè? Oh ja, waar dan? Jouren. Oh ja. Ja. En waar bent u naartoe gevaren? Ja, de Friese meren ook. Snegenmeren ook. Oh ja, ja. Ja, leuk. Ja, heel mooie plek. Maar de mensen zijn een beetje stijf. Nou, dat weet ik niet. Het is maar net wat je vraagt, hè? Wat je ziet. Ja, Wat je zelf overbrengt, dat Ja. krijg je ook terug. Ja, nou u komt over als een zeer aardig persoon, dus dat zal wel goed komen, toch? Nou ja, dan krijg ik dat van jou terug. Ja, kijk nou, hartstikke mooi toch? Ja. Nou, veel plezier. Ik zal even verder kijken hier in Hellendoorn, of er nog wat te beleven is hier. Ja, zo. Ik zie dat er een markt is. Een markt, ja. Ja, er is zelfs een markt hier. Heel groot. Ongelooflijk. Nou, ga ze. Visboer en fruitboer. Sorry? Een visboer en fruitboer. Een visboer en een fruitboer. En een notenboer, zie je. En een notenboer ook nog. Nou, ik zal even kijken. Bedankt. Ja, oké. Montje. Staan we hier in Hellendoorn neer. Prachtig, hè? Maar ik kom hier nou, ik kom hier nooit. Zoals ik zei, ik ben wel een keer in het avonturenpark geweest. Maar voor de rest, nee. Ik denk dat dit zo'n beetje het centrum is van Hellendoorn. Echt grut is nog echt net per se. Ik ben nu in de Smidsstraat. En ze haaien dus ook nog marktdieren. Ongelooflijk. Wat is dit hier? Oh, ja. Multipla op de achtergrond, daar ben de meningen ook altijd over verdeeld. Dus dat klinkt ook net zo best. Klinkt net wel te best. Ik zeg wel, dit is de update versie van de Multipla hier, dus dat is ietsje minder. Goeiedag. Je gaat even paardrijden? Ja, je hebt een zweep bij je. Ik denk van je gaat vast iets met een paard doen. Ja. Ja? Kom je hier in Hellendoorn? Ja. Ik kom uit Friesland. Ik denk, ga je een filmpje maken hier in Hellendoorn? Ja, leuk. Ja, is het leuk hier? Ja, zeker. Ja, hoe was de jaarwisseling? Ja, ook wel leuk. Heb je een feest gehad hier? Ja, maar ben niet hier geweest. Nee, waar ben je dan geweest? In Hulsen. Hoe? Hulsen. Hulsen, is dat ver van hier? Nee, een klein stukje daarop aan. Oké, wat was daar dan? Dat was gewoon een feest? Nee, het was gewoon naar vrienden. Ah, oké. Maar ga je paardrijden? Wat ga je doen? Nee, we zijn daar net geweest. Oh, je hebt net paard gereden. Ja. Oké, nou leuk. Ik ga even kijken in Hellendoorn. Heb je nog tips? Dat weet ik niet eigenlijk. Nee? Nee. De markt? Ja, zo gaat het. Elke donderdag is die er altijd dus. Oh ja, oké. Nou, dan ga ik er even genieten. Ja, zeker. Nou, dankjewel. Veel plezier, hè? fijne dag. Ja, dankjewel, hè. Ja. Hoi. Simon Schenker, hier hebben we de markt. Hier hebben we de markt al. Het is net een heel grote markt per se, maar... kom je bij de fruitboer, zie ik wel. Groente en fruit. Speciaal voor u geselecteerd. Ja, dit is de gezellige markt van Hellendoorn. Hier gebeurt het al, ja. Ja. Het is hier net echt droog. We hebben er in het in. Er is geen klant hier. De online viskraam heet het. Ja, pardon, de online viskraam. Goeiedag. Hallo mevrouw. Nou,
ik dacht online viskraam. Moet ik een online bestellen? Of, Dat kan wel, ja. Oh, dat kan. Oh, dat is de bedoeling, ja? Maar nu kan het niet meer. Nee, bent u klaar? Nu is voor vandaag is het weer klaar. Oh. Maar voor morgen kan je alles online bestellen. En afrekenen. En dan kan het op uw tijd opkomen halen. Oké, dus u bent nu uitgehandeld, heb ik Ja, gehoord. ja. Vandaag weer we uitgehandeld. Ja, oké. Nou, een goede dag gehad. Ja, een goede drukke dag. Mooi. Nou, goed om te horen. Nou, succes nog maar even, hè? Dankjewel. Oké. Dag. Hoi. Oh, dit ben we hadden de online viskraam. Dan hebben we ook nog de surprise nuts. Surprise nuts. Dat is een nuts die je als cadeau krijgt, denk ik. Oh, zei ik een café hier. Ah, goeiedag, meneer. Hallo. Sorry, oh, ik heb een YouTube kanaal. Die heet De Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger, ik kom uit Friesland. Als je opzoekt de Friese Vlogger, dan vind je het wel. Nee, dan ga je hem abonneren. Ja, abonneer je dan, hè. Dan krijg je al het moois van Friesland krijg je dan mee. Ja, mooi. Ben je wel eens in Friesland geweest? Pas wel. Jawel, denk Ja? ik wel. De Friese vlogger. Ja. Heb je gezien? Ja, vind je? Ja, Deze? Ja, precies die, ja. Ja, dankjewel. Ja, ik ben hier even op vakantie. Ja, leuk. Bij het Landal of zo dan? Of... Nee, in Den Ham. Oh. Ook dichtbij hier. Ja, de posthoef of zo is, dus daar staan het huisjes. Dus daar. Dus, Veel plezier nog. ja, dankjewel. Jullie ook, hè? Hoi. Nou, juist hier zo bij de hoge waterstanden, jongen. Eens even zien, wat hebben we hier nog meer hier in Hellendoorn? Ik had net het idee dat die heel groot is. Ja. Er zit hier wel een... Hey, wat is dit voor cools? De Lantaarn heet dit. Dit is concerten, uitgaan en privéfeesten. Ongelooflijk, hè. Dit is de concerthal van Hellendoorn. Hoi. Is het geopend? Nee, sorry. Nee, dat maakt niet uit, maar ik vind het wel heel cool. Concerten, uitgaan en privéfeesten. Klopt. Cool. Bent u de eigenares? Of, Nee, helaas. Nee, Oh, mag sorry. u het vragen of niet? Ik maak een video hier in Hellendoorn. Oké. Ja, mag u het vragen of niet? Mag ik niet op de video? Ja, nee, dat is goed. Ja. Ja? Maar ik wil wel wat vragen beantwoorden. Oh nee, maar ik eigenlijk voor de video eigenlijk. Nee, sorry. Nee, geen probleem hoor. Succes, hoi. We zijn hier in een geweldige Hellendoorn. Voor mij kan je zo omheen herinneren. Prachtig. Wat een mooi plakje. De schoopmarkt. De schoopmarkt hier. Ja. Dat is natuurlijk echt wel wat een accent hier, hè? De schoopmarkt. Ja, zo is het een peskeer. Ja, geweldig. Oh, wat is hier nog meer? Dat is eigenlijk een administratiekantoor. Administratiekantoor. Het vagevuur. Het vagevuur. Ja, dat weet ik niet, ja, maar even zo. Want ik zeg, ik nog een heel mooi beeldje staan hier. Hè? In Hellendoorn. Hellendoorn, maar het zou uitspreken? Ik weet het niet. Hellendoorn. Hellendoorn, joh. Nee, dat is net wat het is. Even zien, hier. Oh, hier. Ja. Wat hebben we hier? Dit is een soort van beeld, hier. Ja. Dit is een man. Dit is de zogenaamde... Dit is Klepperderk. Klepperderk. Zo? Die kleppert met een rommel om. Klep, Klepperderk. Maar dit ding, dat zullen we klept ha. Klep. Hoi, goeie. Hoi. Hoe is het met jou? Ik ga er ook bij staan. Ja? Ja. Ben je een Hellendoorner? Ja. Ben je een Hellendoorner? Hoe zeg je dat? Hellendoorner? Helder. Hoe? Hoe doe je dat ook weer? Helder. Wat? Helderen? Wat is dat? Helderen of zoiets. Helderen? Hoe zeg je het hier? Hoe zeg je Hellendoorn? Hellendoorn. Ja, maar hoe weet je als je daarin leeft? Hellendoorn. Hellendoorn. Ik weet echt niet meer. Hellendoorn. Nee? Is het een beetje leuk hier? Is het leuk hier in Hellendoorn? Zeker. Ja, wat is nou het leukste van Hellendoorn? Voetbal in het pretpark. Oh, het pretpark. Kom je vaak in het pretpark of niet? Jawel. In de zomer wel. Ja, dat is nu dicht denk ik, hè? Ja. Toch? Ja. Wat was de leukste attractie in het park? Ik ben heel lang niet meer geweest. Ik weet het niet meer.
Een ballengosje, denk ik. Wat, de ballen wat? De ballengod? Ja, de tornado. Wat een tornado? Het gaat over de kop. Ah, oké, het gaat over de kop. Ja. Dat is altijd mooi, hè? Iets wat over de kop gaat. Ja. Ja. Nou, ik maak een video hier in Hellendoorn. Moet ik ergens naartoe of niet? Waar moet ik naartoe? Kleppendijk? Nou. Oh, hier staan hier vlak bij een auto, denk ik. Ja. Oh. Oh, die had fietsen. Nou, ik kom uit Friesland. Oh. Ik Hoe heet praat. jij dan? Weet je op YouTube dan? De Friese vlogger. De Friese vlogger. De Friese vlogger. Verstaan je me een beetje Fries kan net? Ja, mijn oma is Fries. Oh, die Beppe Fries? Heet die dan Beppe of net? Ja. Ja, zeg je dan Beppe? Ja. En waar woont het in Beppe dan? Wat? Waar woont het in Beppe? Waar woont ze? Nijverdal. Nee, wat dan? Ja, nu. Oh, ze woont niet meer in Friesland. Nee, nu niet meer. Nee, oké. Waar wonen ze eerst in Friesland dan? Oh, dan heb ik geen flauw idee, man. Het is in de jaren 60 of zo. Oh, oké. Dat is heel lang geleden. Ik weet niet niks hoe Fiat ook. Ja, dat ken je. Hoi. En versteer je ook een beetje Fries, kan het? Wat? Versteer je dan ook een beetje Fries? Helemaal niks. Nee, hè? Niks zo mooi. Ik praat nog Fries, dus ik probeer het gewoon even bij jou, want je moet Fries verstaan. Ah, joh, wat zijn we joh. Hè? En er gebeurde hier bestaan. Wat ben je aan het zoeken in Hellendoorn? Of gewoon een beetje kijken? Ik ren hier gewoon wat rond. Oh. Ik ren hier wat rond. Ik kan praten met mensen met Hellendoorn. Dan weet jij hoe het hier is. Het is gelukkigste dorp, hè? Is dit geluk? Wat is het nou? Het is het gelukkigste dorp in Nederland. Is het, hè? Ja. Hellendoorn is het meest gelukkige dorp. Ja. Zeker. Je bent heel gelukkig dus. Wat? Jullie zijn ook heel gelukkig. Ja. Ja, hè? En wat is het geluk hier dan? Wat voor geluk heb je hier dan? Ah, weet niet. En Ja? er zijn heel vaak feestjes en ja. Dat is altijd goed, hè? Ja. Een feestje is altijd goed. Ja, kan je YouTube kanaal, dat is vlaggen. Dus ik zal even verder zijn hier in Hellendoorn hier. Maar dit weet ik al denken, hè? Dan wil je nog meer te doen in Hellendoorn. Dit is het centrum, wat is dit? Ja, hier is helemaal het centrum. Maar Ja. je kan ook nog hier, daar naar links en zo. Daar heb je ook nog Johanna van Buren standbeeld. Wat? Johanna van Buren standbeeld. Johanna van Buren standbeeld, dan moet ik daar maar in herinneren, denk ik. En volkslied. En Volkslied? Ja. Het volkslied van Hellendoorn? Ja. Hoe gaat dat dan? Kun je het jongen? Staat op YouTube. Hij staat op YouTube, doe ik eens wat jongen toch? volkslied. Doe maar, daar gaat hij. 1, 3, 2, 1. Buur. Wat? Thomas de grote boer. Ijskoos van Valling. Schoenen van Pot. Subties van Dine. Alboe. En dan nog een stuk verder. Maar dat heb ik geen zin om te zeggen. Je kunt het wel helemaal. Wat? Je kunt het wel helemaal zingen. Ja. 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 Nee, goed jongen hij. En Johanna van Buren, dat standbeeld staat hier ergens bij links. Oké. Ja, de straat door en dan naar links. Nou, niet daar. Hier rechts ook. En er staat de kerk en daar is een heel bezoek. Ik En, kan nog, niet- en nog een heel lekker restaurant. Daar kan je nog even Oké, lekker eten. nou, dan ga ik daarheen. Nou, doe je hè? Doei. Doei. Oh, is dit nou wat trouwens? Wat is dit nou dan? Een markante ondernemer, weldoener voor dorp Hellendoorn, Henk Oldhoff. Wat een cool figuur dit. Zie je? Brommert. Zijn goed jongens. Zo. En dit is dus de Dorpsstraat. De Dorpsstraat. Met een gal en gal. Daar hoef ik maar heen, want dan kan het ook Dry January. Dan gaat de brommerman al weg. De brommermeneer. Zo. Ah, goeie. Goedendag. Ben je lekker aan het brommeren? Zeker. Ja, ik zie het. Ja. Wat is het voor brommer? Een derby center. Oh ja. Schakelbrommen. Dan ga je nog ergens... Ik ga nou weer naar huis. Oh, Ik ga net van de kameraden af. ben je met de kameraden geweest? Ja. Hier in Hellendoorn? Ja, Of? achterin. Ah, oké. Zeker. Beetje een leuke oud en nieuw gehad? Ja, zeker. Ja, dat leuk is gehad. mooi. Waar was je dan? Hier in Hellendoorn? Ja, ook in Amsterdam. Ook bij een kameraad van mij. Ah, En bij familie geweest. leuk man. Ja, zeker. Nu op vakantie? Of, Ja, en dan maandag weer werken. Ja, Moet ook gebeuren. ja, tuurlijk, ja. Ja. Maar je hebt je bril, heb je? Ja, dat klopt. Ja, nou kan ik het beter zien. Dat is een beetje beslagen. Het is vooral in de zomer voor de vliegen. Ja, snap ik. Ja. Ja. Je hebt een open helm natuurlijk. Ja. Je hebt geen schermpje ervoor. Nee, ja, dat is deze. Ja. Maar het is niet koud, dus. Nee, dat heb je ook niet nodig. Hè? Mooi brommer, joh. Ja, Ja. ja, het is nou een beetje vies, maar dan komt er al die zandpaan natuurlijk.
Ja, gaat hij hard? Of, Ja, mag wel iets harder dan mag, maar ik zou er geen wok mee krijgen. Nee, wat? Een Geen wok, wacht op keuring. een wok? Ja, een wok. Oh, een wok. Een wok. Ja. Wok. Dat zijn allemaal dingetjes, ja. Ja, De meeste brommerrijders zijn er niet blij mee, laten we het daar houden. Nee, dat zal wel, nee. Ja. Nou, leuk joh. Zeker. Nou, Ja. best nog. Ja. Succes. Nou. Kom, kijk eens. Ja. Daar gaat hij weer. Huppakee. Hé, beste. Zie? Prachtig. Een derby. Een derby. Ja, joh. Ja, mooi. Genieten. Genieten in het prachtige Hellendoorn. Oh, hier, jongen. Al die botjes hier. Echt. Hier deze ding is wel mooi, maar het is wel een ijsmuseum hier. Ja, het ijsmuseum is toegestaan. Best genoeg. Er komt weer om als een brommer, denk ik. Oh nee. Zie je wat een ding als je daar zien? Dit is een soort van, dit komt zo'n toeristisch gebeuren hier, zien. Wat een beeldjes. Zo volle. Ongelooflijk. Zo. Waar is het oordeel dan? Ja. Oh ja, een avonturenpark. Dan zit je lekker op de botjes. Hop, zit je lekker op botjes, hè? Avonturenpark. Hier zit een avonturenpark. Dan kijk je naar het avonturenpark. Kijk nou, een gumbuddy. Kijk je in kauwgom recycleren. Leuk man. Een bank hier ergens hier. Zo, de Noorderpomp. Dit is een Noorderpomp. Moeilijk is de waterpompen. Oh, leuk man. Leuk hoor. Dat is zo leuk hoor. Ik weet niet hoe het hier praten. Probeert het niet te doen, maar nou ja. Oh, hier is het. Hier haast een bakkerij en ijsmuseum in hier. Is dat handig om wat te combineren, een bakkerij en ijsmuseum? Ja, oh ja, ik dacht natuurlijk een ijs op een sletten, maar dat ben natuurlijk ijs, oorijs. Van het ijs wat je eten kennen. Ja. Dit is de Love for Animals. Het is een dierenzaak. Een dierenzaak. Nou, dat is een soort van toeristisch hier, hè? Toen misschien op vakantie ging, ik denk het wel. Hier gaan we nog een hoestuk even, jongens. Kijk je naar wij. Kijk je naar wij hier. Het zit al leeg, dus dat scheelt. Wat sjergen. Steakhouse. Steakhouse. Ah ja, poeh. Ja. Norbers. Een soort van buren in het Twents, of waar wil ik ook al binnen. Ja, shit, joh. Geweldig. Mooi Hellendoorn. Ja. Mensen ben je aardig, ja. Ja, aardig mensen. Je houdt niks in de Dorpstraat.
Gisteren doen we bij hier. Een marskramer zit hier ook nog. Ja, mooi hè. Prachtig. Nou jongens. Ziek naar de statie op zoeken. Dat is zo meer wat apart jongens. Zo denk ik wat vertaalkraam. Het is een man ooit. Wat is dit? Dit is het boerendanspaardje. Muzikant. Het boerendanspaardje. Zo. Zie je? Wauw. Great. Fantastisch. Echt fantastisch. Zeer fantastisch dit. Ja. Oh, je stiert het echt, hè? Je stiert het echt, ja. Blijkbaar mag het de zaak niet uitspreken, hè? Ik wist dat net. Wat verdamme, wat laat je nou dan? De frituuroven laat je gewoon hier. Wat verdamme. Lekker man. Lekker. Ja, de bak is vaak net om. Halve is natuurlijk net per se de mooiste pakken van een dwarp. Maar zo zit je nou. Hier zit dus hoe het uitspreekt, hè? Zo hier, hè? Zo hier zit het al. Helderen of zo, Helderen. Trots op Helderen. Trots op Helderen. De actie is al even voorbij, mag ik zeggen trouwens, maar goed. Dat wordt hem dus net meer, maar goed, dat mag niks. Zo. Helderen, denk ik. Ja. Zo zit wel uitspreken, maar denk ik Helderen. Oh ja, wie het waar de Alina ook alleen een badschip doet, man. Van hier gedekt, jongen. Dat is een soort van stroomhokje hier. Dat wie eerst een stroomhokje, denk ik, maar dat wie stikken. Goeiedag. Dat is kapot, hè? Oh, hoe komt dit dan? In de brokken? Sorry? Wat, in de brokken of door? Ik denk dat het met het oud nieuw zo denk ik. Zou ik denken, dat is of een stroomhokje, dacht ik. Oh, goed. Ja. Dat is wat dan. Ja. Je hebt even boodschappen gedaan? Ja, gelukkig wel weer. Ja, gelukkig wel, ja? Ja. Kon is niet? Nou, ik weer binnen. Ja, oh zo, ja, het binnen. En nu heb ik 45 kilometer dat ik medicine heb, mocht ik niet meer in gewoon een auto rijden, zonder weer hier. Oh, je mag niet met een gewone auto rijden, nee? Ik heb een dikke 60 jaar rijbewijs, nooit geen ongelukken gehad. En Nee. dat ik medicine heb en dat ik een 10 jaar heb gehad, voor 17 jaar. En doet ze me nu over aan, kan je toch niet denken. Nee. Je En gaat, En in zo'n auto maar weer, ja. Gek hè? ja. En hoe bevalt zo'n auto? Net een trekker. Ja? Ja, boem, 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 boem. En loop op diesel. En dan nee. Niks. Wat doe je eraan? Ik reed altijd in een grote wagen, Opeltje 4. Nog geen ongelukken gehad, dikke 60 jaar. En Ja. dan onderneemt zo. En waarom mag u dan geen rijbewijs meer? Vanwege de ogen? Dat ik medicijnen heb en dat ik voor 17 jaar een 10 jaar heb gehad. Voor 17 jaar. 17 jaar terug. Ja. Oh. Gek maar de praat nog niet. Oh, ik was ook zo kwaad op die vrouwen. Ze zegt, je vermogen is niet goed. Ik zeg, mijn vermogen niet goed. Geen kunnen alle ben ik naar de sport. En ik kon praten of niet. Ik kreeg hem niet meer. Nee, En nee. ik moest in Dente afrijden. En die vrouw was pas in Dente. Voor nu weer extra rijles. En ik denk dat die dag heel veel zat ben. Ja, ja. Gekke maar te praten, hè. Of moest u examen doen, of niet? Ja, ook. En Ook heb wel. ik geen foto meer gemaakt. Geen fouten gemaakt? Ik heb geen foto's. Je hebt geen ingegeven, je hebt niks gedaan. Nee. Allemaal raar, hè? Nee, Ik heb naar hoge droppen gezegd en die dokter die zegt, dus dan zoek dat verder worden en dan wat weten. En die zegt, geet gewoon over je 10 jaar. Ja, dus. En mij doe maar beneerling van mijn jaars. ja, dan moet je zo'n autootje. Hè? Ja. Ja. Dan kan ik maar voet naar net weer of droog weer. Hè? Ja, nou, ik kan niet wel droog zitten, maar ja. Ja, ik weet het. Ja. Nou, ben ik klaar mee. En ik heb wat mensen helemaal niet kleuren, maar zo is het weg. Ja, succes. Ja. Tot ziens. Ja.
Ja. Even zien. Hoe het leven werkt, maar dan kan ik een badskip mee en dan mag je weer wij. Mijn tijd is beperkt hier. En die man wil mooi klompen, man. Dan kan ik wel even praten. Met een mooi klompen, man. Hallo meneer, mag ik u wat vragen? Ja, zeker mag vragen. Ik maak even een filmpje hier. Ja. Ik zou er heel mooie klompen aan heeft. Ja. Wat staat erop? Groep 3, forever? Ja. Wat is groep 3? Nou, ik ben leider geweest van een elftal, van een voetbalelftal. Ja. En dan op een gegeven moment stop je ergens mee. Ja. En toen kreeg ik deze klompen. Oh, wat dus aardig. Vandaar, ja. Ja. Maar goed, ik loop altijd op klompen, dus... ja, hè? Ja, nee, dat is... ik heb wel een paar schoenen, maar die zijn alleen voor speciale gelegenheden. Dus, wat vind je nou zo fijn aan klompen? Nou, ze zitten heerlijk, lekker warm. Ja. Dus ja, ik weet niet anders. Ik draag weinig klompen, ik vind het vaak een beetje hard, maar... Ja, dat hoor ik er wel eens meer zeggen, maar daar heb ik geen last van. Nee, hè? Als je maar doorloopt, dan krijg je vanzelf wel eelt op je voeten, dan is het allemaal wel afgelopen. Dat is het geheim. Ja. Ja, want ik kom uit Friesland, daar hebben we wel heel mooie klompenmakers. Ja, daar, Sterion heet dat, ik weet niet of je het kent, maar... Klopt, ik heb wel eens daar geweest, ja. Ja, dat zijn wel goede klompen, dat is niet aan. Absoluut, niks mis mee. Nee. Dat is niet. Nee. Nee. Nou, leuk, bedankt. Ja, nou, Zullen we verder kijken hier in... Komt u uit Helden hier of niet? Ja, uit de buurt Maddelen. Oh, maar hoe zeg ik zal op een bord straks Helden? Helden, ja, Helden. Normaal gesproken in dialect zeggen we Helden. Ja, hè? Ja. Oké. Zegt u dat ook dan of niet? Nou, meestal is het wel gewoon, nou, ik moet even naar Helden, nee. Helden. Ja, dat is het. Dat is gewoon dialect, hè. Ja, leuk. Ja, bedankt. Zeker. Oh, klinkt nog 10 keer. Ja, ik praat Fries, dus ja, dat is wel roos, hè. Waar komt er ergens op? Ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger. Oké. Dus als u opzoekt de Friese Vlogger, ook zal niet in de weg staan, dan vindt u het wel. Nou, hartstikke mooi. Ja? Hey, succes, ja, u ook succes, hè. Hoi. Nou, meestal dat weer hier even in Helden. Helden. Ik sta in Badskip weer in Helden, bij de Rob Lomans. En dan, ja, wat leuk pensioen, hè. Dan gaat hij weer. Vond je het een leuke video, dan doen we hem. Hey, was mensen abonneren op de Friese Vlogger. En van de volgende keer denk ik gewoon weer in Friesland. Maar even een klein stapje over de provinciegrens. Huh? We gaan een kaai hebben. We gaan een kaai hebben. Nee, dit is net een kaai. Dit is niet de kaai. Dit is de kaai. Ja. Ik ga in het Boetenland, dus deze Afrika, heb ik geleerd. Maar het nooit zomaar door het water heen rijden. Hè? Dat is juist de wel. Ja, je zit in een flinke plas water hier. Ik zo'n man die controleerde dan telkens even van hey, wat zie je dan in het water? Zit ik in gat? Maar goed, de wegen ben je natuurlijk net zoals in Afrika, dus dat je hier gewoon zo terug rijden. Oh, hier komt de krijg je trouwens. Dan kun je over nu gaan. Nou, ik kan even zien, hè? Het is een man je voor u, gewoon er heen rijden kan, dan is dat wel goed best, hè? Let bus gewoon voorgaan, hè? Ja, het is zo ver goed komt toch? Zo dan zien. Hier nemen we de woorden. Hoi. Wil je voorbij gaan? Ja, dan willen de mensen gewoon eens voorbij gaan, dan gaan we even zien hoe het goed gaat, hè? Oh, dat is mijn dat. Hè? Heel bijzonder of niet? Ja, heel bijzonder. Ja, ik kom uit Friesland, dus bij ons staan de wegen niet onder water. Dus, ja. Oké, nou hier dus wel. Ja, ik zie het, ja. Ja. Maar dat is wel vertrouwd, toch? Ja, ik was in Afrika geweest, daar ging iemand uit zijn auto en die ging eerst even kijken of er niet geen grote gaten, maar ik denk dat dat hier niet nodig is, hè? Nee. Oké. Nou, fijn verblijf je nog. Ja, dankjewel, hè? Hoi. Dus we zien wat het gaat, want dan... Oh, zit die kinderen. Ja, zit de kinderen. Zo. Dan gaat... Oh, niks. Dat is wel een flinke... Zo'n flinke. Ja. Hoi. Daar gaat ze weer. Ja, zo. Die gaat er ook even doorheen. Wanneer je het denkt, hè? Oh shit. Ja, het lukt wat beter, hè? Zo. Hoe die bij hem bijriet. Ik mag wel even zien. We gaan niet te hard doorheen. Kaart.
Ik kan tegen leren hier. Wow, ik is zo wat. Zie je, jong. Gaat prima. Ja, dat gaat prima. Geweldig.